ergens aan de Maas kunt ze prakkezeren, gratis voor niks. Gedachten sorteren, ergens aan de Maas. Eerlijk hoor. Voor mij geen dokter, pastoor of psychiater. Bij stress of gedons ben ik aan het water, ergens aan de Maas. Maar ik zeg niet hoor. Want als iedereen dat weet, dan komt er iedereen. En dan wordt het wie te vol, en dan stopt de medicijn. Als iedereen het weet, jammer, maar helaas, dan wordt het wie te vol, ergens aan de Maas. Ergens aan de Maas. Ergens aan de Maas kunt ze recupereren, die baksteen in die maag, in alle rust verteren. Ergens aan de Maas, zeg ik godzijdank. Wordt het niet te gortig en het wordt het op tijd, wilst u mij spreken jong en bissen mij kwijt, zoek maar aan de Maas, die is lekker lang. Dit is wel een beetje vals, feitelijk gemeen, en toch zussen dat dukker bij een waterdicht geheim. Nog voor geen 100 gulden verhooi ik mijn plek, nog niet voor 150. Ik ben een beetje gek, ik ben een beetje gek. Een beetje, een klein beetje. De Maas begint in Lourdes, gluivig, in een grot. Maria kreeg compassie met de mensen en een lot. Die heeft dat toen geregeld. Die stapte naar de baas en zei, de mensen werden knettergek. Geef ze maar een Maas. Geef ze maar de Maas. En ergens aan die Maas kom ik op verhaal. Dat lukt niet aan de Rijn, vergeet het aan de Waal, enkel aan de Maas.